Trade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo is een logistiek dienstverlenend bedrijf dat lucht- en zeevracht verstuurt voor zowel bedrijven als particulieren naar bestemmingen wereldwijd. We zijn langer dan 10 jaar actief op de expediteursmarkt in Nederland en we zijn een vertrouwd adres binnen de gemeenschap. We kunnen van alles voor u verzenden, zoals geschenkpakketten, auto's, fietsen, handelszendingen en containers. Trade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo hopen u binnenkort te verwelkomen in een van hun vestigingen, zodat u zelf onze kwaliteit en service kunt ervaren. Tot gauw! Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan! Kijkers, goedenavond, goedemiddag of goedemorgen. Raapengel, dat ben ik en achter de camera heb ik mijn collega Riju. Vandaag hebben we ervoor gekozen om u een stukje Paramaribo in beeld te brengen wat enorm belangrijk is. Enorm belangrijk omdat hier kijkers en luisteraars van Kulturu TV Internationaal rijexamen worden afgenomen, rijlessen worden over het hele land gegeven, maar hier worden de rijexamens afgelegd. En ik bevind mij in de Willem Campagnestraat, ter hoogte van een post waar men zaken naar het buitenland post. Ik heb ervoor gekozen om u dit stukje verkeer, wegdek, Suriname in beeld te brengen, te tonen, omdat alle mensen die in Suriname een rijbewijs gemaakt hebben, in Paramaribo en omstreken, die hier rijlessen gevolgd hebben in Paramaribo, die zijn over deze weg gereden. Wel, als je het een weg kan noemen in een stad als Paramaribo, met inwoners die zo trots zijn op hun land en op hun stad, dat je kan eigenlijk geen negatief woordje over een land of over een stad kun je zeggen of je hebt ruzie met ze. Maar laten we eerlijk zijn, ik schrijf het niet toe aan één regering. Ik schrijf het niet toe aan één persoon. U weet dat ik bewondering heb voor het werk van de minister van Openbare Werken, Noor Mohamed. Maar als ik door deze straat heen rijd, dan breekt mijn hart in net zoveel stukken als dat die auto schommelt. Het is een weg die niet eens. Het is een verharde weg met bakstenen, betegeld. En ik weet niet hoe ik het moet doen. Maar ik wil mijn cameraman vragen om me even te volgen. Ik zie daar dat we daar kunnen oversteken. En hier ziet u al hoe het erbij ligt. Maar daar gaat het me niet om, want we leven in de tropen, het regent veel. En dan is het misschien normaal dat het water blijft liggen. Maar, Archimang, Nangalukumang, legt u me uit, wat is zo moeilijk om van een slordige straat een nette straat te maken? Een straat waar heel veel verkeer overgaat en eigenlijk lijkt alsof er bommen zijn geworpen hier. Je moet uitkijken bij het lopen, laat staan tijdens het rijden door deze straat.
kijkt u hier. Dit is de Willem Campagnestraat. Die belangrijke straat in Suriname waar rijexamen wordt afgenomen. De overheid zal wel toestemming gegeven hebben aan dit zwaar materieel, aan deze houttransportwagens, aanhangers, containerdragers, om hier te mogen staan. Dat kan, maar u moet zien hoe die weg eruit ziet. Mensen kunnen bijna niet normaal over deze weg rijden. En u hoort het, de mensen zeggen, mek de maar met passeren, zeggen de automobilisten. Hier, kijkers van Suriname, rijdt het verkeer over. Moet u kijken. Willem Campagnestraat, rijexamengebied van Suriname. Kijkt u, dit is Kulturu TV Internationaal als Station Ponele. U bent er ooggetuige van. En kijk, er gaat nu een lesauto voorbij. Een lesauto voorbij. En u moet kijken hoe die auto's rijden over deze weg. Als je hier over deze weg rijdt en het heeft een beetje geregend en je weet niet van deze ellende, deze gaten, kan je dit een trottoir noemen? Ik probeer hier over te steken met gevaar voor eigen leven, want je kunt vallen en nek breken. En dan zie je die containerdragers en die houtopleggers hier langs de weg geparkeerd. Het wildgroei van het groen, het tiert welig. Onderhoud 0,0. Die weg 0,0. En het gaat ten koste van je onderstel. U hoort het. Apassi Broko roepen de mensen, de weg is stuk. De weg is gebroken en het is geen incident. Het is al lang zo. Het is ergernis nummer 1 in het verkeer. Mensen worden ziek als ze zich ergeren aan deze zaken. Moet u horen, moet u kijken. En men heeft hier een bypass of een oplossing bedacht om wat grind over die weg heen te gooien. Is dat die oplossing die we hebben voor dit probleem? Aan de Willem Campagnestraat, waar je examen moet afleggen om in het verkeer te kunnen komen? Is dat het argument? We zijn niet uit op sensatie, maar we brengen u waarheden. Waarheden die te zien zijn op straat. Dit is onverkropbaar, onverdraagbaar. Daar gaat weer een leswagen voorbij. En als je hier staat, moet u kijken hoe die auto's moeten rijden. Nog een lesauto. Moet u kijken hoe ze moeten rijden. Met gevaar voor eigen leven. En u hoort de automobilisten roepen. Ellende, je onderstel, je banden. Alles gaat eraan vanwege de conditie van de weg. We hebben in Suriname 25 professoren, doctoranda, ingenieurs en weet ik veel in een dozijn. 25 in een dozijn. Ligt het aan het feit dat ze hun bijdrage niet willen leveren, hun kennis niet ter beschikking willen stellen? Of ligt het aan het feit dat de overheid hun niet vraagt om een medewerking voor het oplossen van een probleem? Van dit probleem. We lopen even verder en als ik aan de overkant ben, waar het daadwerkelijk op een stukje Oekraïne lijkt, voor wat betreft die wegconditie, dan zal ik u vertellen wat mij het meest heeft getriggerd om Kulturu TV te vragen om dit item te mogen maken. Dat ga ik u zo meteen vertellen. Maar kijk maar. Ik weet niet hoe ik dit moet noemen. Trottoir? Is dit een trottoir? Ik weet het niet. Ik weet niet als je dat trottoir moet noemen of iets dergelijks. Als mijn cameraman me kan volgen, dan ziet u. En deze straat, kijkers, deze straat verbindt. Dit stelt een bromfietspad voor. Dit
stelt een bromfietsenpad voor. Nou, geloof me, je kan 2 dingen doen. Met een Russische roulette bezig zijn, dan heb je meer kans om te overleven dan 's avonds met je bromfiets over dit pad heen te rijden. Kijkt u daar. Ziet de minister, zien de verantwoordelijke autoriteiten, zien ze niet dat de situatie van deze weg zo belabberd is? Zien ze het niet? Zijn ze blind? Ik vraag het me af. De mensen die vet betaald worden om deze zaken te regelen. Wat doen ze? Waar zijn ze? Er wonen mensen hier. Hoe kan het dat zo'n belangrijke weg er zo bij ligt? Het is om te janken, eigenlijk. En ik zie een paar heren hier. De heren zijn eventjes aan het uitrusten. De zon is faya. Dus ze zijn aan een biertje. Heren, goedendag. Ik hoor u zeggen dat Tori is nou een doren in een ei. Voor de spassie libija zwaar materiële podja se ja passie. Maar fout van een conditie van passie disi. Kan de mim ko crossbeen of zo mano jere sa weta. Fixe pad de Moro. Jere dape. Fixe pad, voetpad de Moro. De me brengen passie. De zwaar. En dat de Moro dat nog niet. Nee. En de masreshi, de masre reep saja. President saja. De masre Ouro. Ja. De brengen passie Ouro. Wat voetpad en teer gaan de chauffeur de mate brengen met haar Ouro. Maar ja, ik denk in mijn plaats zo in een chauffeur situatie, want een chauffeur no man doet nog niet. Nee, maar het is voetbal tussen daar. Het is voetbal tussen daar, de saas nog beter. Ja, maar het Maar de foto aan boord, ja, de man naar daar het boord Ouro. Aan boord de. About dit. Maar, oké. We gaan koud in de kom. We gaan koud in de kom. We gaan gewoon weg. We gaan gewoon weg samen en kan doen dit. En afsnelling. Gaan weg. Gaan weg. Ja. Aan de 80 kilo. Aan de 1000 kilo. Ja. Dan ben je aan de 50 kilo aan het zeggen. Maar van de 1000 kilo gewoon. Gaan weg. Ja. Passie je broko. Oké. Oké. Passie je broko voor Dus, de dag. we gaan hangen alles aan het ministerie netje. Owei, maar ook toen aan minister voor verkeer moest lukken de Tori. Inderdaad. Loop bij van dit. Loop bij schoolbureau dit. En dan heb je dit ja, voor de politie. Maar u weer wat mooi pet. Zeker. Niet loba pet. Zeker. Maar weer een pet toe. Wat boonsani, hoe niet? Oké. Zie? Ja. Wat boonsani. Ja. Zie? Ja. Ja, oké. Om terug te komen naar actualiteit. Ik vind het verkeer haven de led ja zo de. En de mensen wat president man. Op de president man dat één maar kan stalen te wagi. Zijn we dan de terugvoeding naar de continu voeding. Maar ik heb dat continu dat ik net ja. Gewoon voetpad dit. Toch? Moet gaan we besproken als corruptie wat ja. Zie? Maar de alle kom. Broeia. Nou, Ja? belangrijk passie. Nou, belangrijk passie. Nou, we gaan gewoon weg. Zo gaan we weg en het was passie dus ook Boroko. En de massa mega passie. De massa mega passie toe. Nou, ik heb een Boroko baka voor een moeder baka. Jere dat het. Dus naar politiek de mij plein naar volk. En dat is starting. Start up passie dus boom. Wat beton. Zie, wat is er in dat passie? De maatschappij heeft zo. Maar aksu het was aan misdaad meneer want ik was aan die tek van diep blauw maar aksu was aan voor si Chago want daar we gaan morgen varen snel. Misitaki was aan het samino sapsane met zoek onderzoek zijn ununaf cultuur TV internationaal minena rapengel da misitak bauta met kwam grondtap mooi passie gisranang. De makaren bouterse highway. Me nangamang miloba pet sama dat weri. Meneer weer pet maar dat mi lobby. Maar dat me zie, op mooi passie sa bouta mekdrapen, bouta sa highway, voor auto ne reep sa altijd te passie. Maar zie tak de mij broka passie. Pau fenatori dat. Dat de maas refe broken en mij verbreiden, wij met 8 bands weggeven om me niet. Oh, broken toch? Ja, maar voor de man met je baka. Voor de kamaka. Pen Europa baka. Zie?
Dus dan moet ik oud 10 jaar of 20 jaar. Dan moet ik gaan voor 5 jaar. En dan moet ik 5 jaar. Dat aan iemand dat ik ben er ook aan het maar dat mag. Dat is passie. Dat is contre passie. A passie dat is belasting money. En bouwt dat money. Nee. Dat belasting money. Heel slim, dankjewel. Je ziet, dat belasting money. Ja. Ik heb een brood op een stap. Dat is money. Je ziet dat contre money. En het child money, en het contant voor president money. Dus dat is president money. Dat is contre money. Heel goed. Als het is er man moet oren zat in de idee. Heel goed. En toen was er een mekkie, dat ik dan allemaal laat mekken. Dat is money. Mijn breedte Dat is start money. Ik ben zo blij met deze opmerking. Grand Anu Brada is een fantastische opmerking. Serena had het kondre. Maar, dat is een vroom. Maar Serena shooting. Jere na mi brada. Serena sweetie ma from e buru akondre. Politiek ebro ko Serena. Iwer wan gron tap pet ma me Politiek ebro ko Serena. me juan gron tap fraga da petu. I denk dat ik a pet na fraga di zo ma kama kandra wande. Oké. A fraga na a pet se weer na fraga di anga da pe. Adona mentaliteit. Of de maka voor de serefi. Oké. Maar is wani, wil je dat? Zou je dat willen? Lef wan groen jari man. Yo wang aba pars bromtje in die jari. Maar begin op de plaats. Dan heb je ook dat je op de plaats. Maar in een pitje met aba actie. Met actie you. Met actie you rechtstreeks. You na groen jari boy. Ja. Disi na pars bromtje. Mi opreis dat maar nog samen. Oké, dat mi is opreis waar. dat maar nog samen. Oké. Maar opreis dat nog samen. Maar heb je toch geen dat die jij nog op de plaats. Oké. Dus afgunst noemus de, je gun wat ramawansani, da owaka. 100%. Dank je. Als er nog eenheid. Abu. Dit is wat we moeten doen. Omdat dit is naar Hindustani, dit is naar Japanees, omdat dat blakke man. No, wala maar naar wang. Ja. Wala maar naar wang. Grantani. Wang vraga, sarana vraga. Oké dan. We moeten kondri. Grantani brada. Grantani, heren. Ja. Mitak na suma? Ik dacht al fijne boter komen in de kaas. Fijne boter komen. Dank u wel. Kenneth. En Regilio. Dames en heren, kijkers en luisteraars van Cultura TV Internationaal. U hoort het, we hebben u een stukje belangrijke weg laten zien. Dekio krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tampum fui ala. In Suriname, namelijk de Willem Campagnestraat, waar rijlessen zo'n belangrijk ding worden afgenomen. Maar waarom heb ik dat gedaan? Omdat een moeder en een vader die heel lang hun geld aan de kant hebben gezet om hun dochter of hun zoon te verrassen met een rijles. En ze hebben een rib uit hun lijf moeten trekken om die rijles te betalen voor dat kind. Omdat het kind het goed doet op school. Dat kind is 18 en krijgt dat als cadeau. Die komt hier rijden over deze gevaarlijke weg en gaat met 2 wielen op het trottoir, of wat je trottoir kunt noemen, en haalt dat diploma niet. En dan moeten de ouders weer gaan sparen, want dat kind is niet geslaagd. Maar de Chinees die net uit China is gekomen, of de Aziat die net in Suriname is geland, zegt men, niet cultuur of vitaking, maar men zegt dat die man 2 dagen hier is, geen Sranantongo praat, de straten niet kent, maar een auto rijdt en een rijbewijs heeft. Dat is voor mij de reden, omdat ik dat hoor. Ik hoor dat in die samenleving. En toen dacht ik, laat mij naar het rijexamengebied gaan om te gaan kijken. En tot mijn geluk, mijn blije geluk, heb ik de heren Kenneth Regilio en fijne boter, komijnenkaas. Hier ben ik ze aangekomen treffen en ze hebben een mening die ze niet onder banken, stoel of tafel stoppen. Ze geven hun mening over wat ze denken over hun land, over samenwerking tussen de NDP en de NPS, over respect naar elkaar toe, over gunnen en misgunnen. En dat vind ik fijn. Mijn naam is
Nou, ik krijg van mijn cameraman een cue dat ik verder moet lopen. De rijlesauto's, u ziet het, ja, die gaan hier bij de vleet. Met een seconde van de klok gaan ze hier voorbij. En je houdt je hart vast als je hier rijdt. Is eigenlijk slagen is meer een lot uit de loterij dan een zekerheid. als je naar die weg kijkt. En met pijn in mijn hart moet ik erom lachen, omdat meneer Regilio ook lacht. Maar ik vraag, ik verzoek, ik smeek de Surinaamse autoriteiten om hiernaar te kijken en wat te doen. Hier ga je mee scoren. Raap Pengel is mijn naam. Achter de camera hebben we de onvolprezen. Ik probeer hem eigenlijk een andere naam te verenigen met Krishu. En dank u wel, Krishu en kijkers. U ook bedankt. Commentaar van harte welkom. Maar onthoud, de beste stuurlui staan altijd aan wal. Met dank aan de heren in de studio in Nederland zeggen we tot de volgende keer. Dag. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo weinig man, maar die man niet veilig staan. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en zwing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C.
Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Bootfeest. Opstapplaats, de Ruiterkade 14 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647 03 /06 870 98312. Attenzo! Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. www.kulturu.com for the generation them.